Wauw. Over 900 meter een benzinepompje. En je mag hier 120, maar ik rij 103. Je zit even met je warme handen op het juiste stukje. Tralali, tralala, over 300 meter nog. Hey, hebben die ook weer gehad. En na deze benzinepomp moeten we er zo meteen van af. Ah, uit mijn hoofd dacht ik zo heel goed gezegd te hebben. Dus ik ga nou ook niet inhalen. Dat vind ik een beetje onlogisch. Dus ik rij hier 100. Dus dat is netjes. En dan zegt hij hier 90. En dan 50. Ja, met dat ding. En je moet die borden niet lezen. Kijk, deze moet ik hebben. Over 500 meter, dus over nog 100 meter, dan mag ik hem aanzetten. 200 meter. Ja, 200 meter, maar ik doe het altijd wat eerder. Want deze gaat er zo meteen van af, dus ik laat die erin. Oh nee, hij gaat hier ook. Ik laat hem lekker aanstaan. Ah, totdat mijn dingen. Kijk, dat kun je niet. Dus nu. Ik laat dus nu mijn kniplicht aanstaan. Totdat hij dus geen pijltjes meer heeft. Zo. Maar je mag wel ook even op de weg gewoon doen, maar lief. Gewoon ook gewoon even over de hoe ik rij. Gaat nu linksaf? In één keer zo om die hoek zeilen. Zo. Hoi. Janja. Kikkeboe. Auwe hoe. Ja, ga maar gewoon even. Rechts, ja. Zeggen ze in verband met de bocht. Dat is een adviessnelheid. En ik ken deze bocht niet, dus dan is het inderdaad handig om dus die snelheid te hebben, ja. Moet ik nou een kniplicht? Nee, hè? Nee, dacht ik al. Het is 60G, een spoorwegovergang. Yes, sir! Dit is meerdere sporen. Oh nee, dit is om de zoveel meter. Zwaar ook. En dan zeggen ze met 60. Ja, ja. Je ziet dat die borden rechts zijn aan de bovenkant. Ja. En er komt niks aan, maar alsnog kijk ik wel uit. Ook geen witte knipperlichten. Mooi. Yes! Yes, die heb ik gehad. Netjes, dat vind je er zelf van. Nou ja, je kan een reactie merken, denk ik. Je zei yes. Ja, okay. Daar ben ik blij mee. Oké, okay, daar ben ik blij mee. Normaal rij je altijd daar langs en nou rij je hier eens een keer. Mm-hmm. Welkom met Karen haar routes. Mm. Is dit een kruising? Ja, dit is een kruising. Joepie. Een voorwaartskruising.
Voorhout, hè? Voorhout. 198. Ja, dat is, en dat is de Herenstraat, ja. Voorhout, Oosterhout. Zoals Amsterdam-Zuid. Ga je rechtdoor? Linksaf, rechtsaf? Ga die kant op. Anders rijden. Mm-hmm. Maar hoe vond je dat ik dus de spoorwegovergang benaderde? Te traag. Te traag? Ja, een beetje vlot door. Ja, maar als je het niet bent gewend. Hard. Nee, wel te. Wel, nee, man. Je rijdt 70, 60 maar. Zet we even opschrijven voor banden je krijgt. Yes, voor mij. Vanessa, je mag hier 60 rijden. Is dat handig? Spoorwegovergangetje volgens mij, of niet? Nee, niet. Dacht ik. Nee. Einde voorrangsweg. Ja, dan meteen weer voorrang. Dat is wel handig. Een rotonde. Hoe toevallig. En jij hebt geen voorrang. Haha. Tralala. Mm-hmm. Maar ik hou hem wel binnen de lijntjes, meneer. Ja, dat is goed. Nog een rotonde. Nog een rotonde. Dus goed. Kijk, ik zie daar dus en de treinsporen lopen. Nee. Oh,
Kom ik er wel uit als ik zo ga blijven rijden? Geen idee. En anders ga ik lekker draaien. Je kunt zelf de sporen op Arnhem en Rotterdam. Nee hoor. Kan. Ja, dat kan. Maar lekker niet. Ja, mispoes, appelmoes. Oh, daar hebben we rondom. Oké. Okay. Ah, daar kan je ook hier in. Door een woonbaan. Door een woonwijk heen. Of zal ik gewoon terugrijden? Ja, ik rij wel terug. Kan ik hier omheen? Nee, hier? Ja, ik kan. Oké. Okay. Dit wordt dus een rotonde. Van de zaak dit even, maar dan ga ik dus zometeen daar naartoe in plaats van recht hoor. Hier 50. Mm-hmm. No kidding. Nou. Ja, het mag allemaal. Het mag allemaal. Jij komt uit een uitrit. Jammer joh, de mazzel, doei! Maar hoe voel jij je nu wat meer in de auto? Veiliger of moi? Ja. Sommige stukken rotonde neem je nog erg joh. Ja, maar lief, kijk, luister, ik heb in principe nog geen rijbewijs. Dus, en het is nog even wennen met een automaat van hoe het zit. Hier heb je dus een treinspoor kan, want hier heb je Dingest. Ja, een station, PR. Pikken en roven. Ja, maar wat betekent dat eigenlijk? Parkeren en reizen. Oké. Okay. Pikken en roven, want je hebt je ogen neer en wordt leeg geroofd. Zet je. Oké, ja, daar langs. Oké, best. Hey, yes sir! Of ik dit wist. Oh, dit is humor dit. Geweldig dit. Oké, wat moet je doen? Even in zijn neutraal zetten. En parkeren. Neutraal mag ook. Parkeren? Ja. Neutraal mag ook. Niet in zijn achteruit. Nee, dat heb ik ook nou niet. Dan is het goed. En verwachten. Dat de rode lampjes gedroogd zijn. Belletjes ook gestopt zijn. Ik hoor geen belletje. Misschien wel, de belletjes zijn al gestopt.
crashen voor de fiets. Maar hoe vond je dat ik dit nou deed? Heel goed. Oppassen voor wietsertjes. Ja, I know. Oppassen voor rechts op dit voorrang. Fietsers, let er niet op. Wil je dat even niet zo doen? Ja, mag wel, maar... Wat moet ik doen? Nee, niks. Laat maar. Ik moet zelf zien uit te kijken. Dan mag je 30, maar dat ga ik lekker niet doen. Met hem, mevrouw. Yes. Die gaat wel. Prima. Marcel. Dat twee keer gekeken. Ik wist te lang waar je naartoe wil. Dan moet je jezelf aanroepen. Maar je vond het nu netjes en bij de spoorwegovergang? Mm-hmm. Oké, dankjewel. Dat is een compliment dus. Ja, denk het wel. Een rondonde, oké. En hier hebben we al een keertje eerder samen gereden. Mm-hmm. Je mag ook wel een beetje de omgeving laten zien. Wow, nee, ik laat het wel even daar zien. Ja, oké. Maar je mag ook wel een beetje commentaar geven gewoon in en naar de film toe. Oké, we gaan rijden recht hoor. Door het geen landschapje. Over hoe ik het doe. Ja, rijdt best aardig. Oh, je mag niet 80. Haha, sorry. Dan rijd niet door. Gas erop, kom. Ja, ik heb eerst een bochtje, lief. Ja, gas erop. Door de bocht. Jij zit er traag, hè, niet ik. Is dat dan deze rondonde naar Haarlem? Nee, ja, doe maar. Zo, dat mag eigenlijk niet wat ik deed. Het is niet deze, maar dat is de volgende. Nee, wel deze. Dan draai je daar nog een keertje. Kijk, die moet ik hebben.
nog steeds dat druk. Hè? Ja, ik heb nog niks gezien. Even kijken, wat is het? 60. Oké, mooi. Ja, je kunt ouwe hoeren in mijn sub-hub. Wat schijnt dan? Huh? Je sub-hub? Ja, maar het is 60, kijk maar. Je ziet hem nog niet. Okay. En dan zeg jij dat het 60 is, maar het is een S-bocht. Wat denk je zelf? Makkelijk met 60 nemen. Dit is zo mooi. Over de weg, weet je, die jongen? Mm-hmm. Met vallen. Mm-hmm. Oké, van die kant, yes. Want ze steken nou wel over, daarom. Mm-hmm. Dus ik had het wel goed gezien. Mm-hmm. Niet het goede moment. Huh? Nee, niet het goede moment. Hoe bedoel je? Je hebt maar een keer eerder dan dat nodig was. Ja, nou ja. Omvallen de bomen. Nee, niet. Lijkt zo. Mm-hmm. We hebben hun voorrang en dan mag ik pas. Mm-hmm. Mag ik al wel gewoon eroverheen, ja toch? Nee. Ja, maar tot en tot daar. Ja, dat mag wel. Ja, zeggen, dat mag wel, ja. Veiligheid voor alles. Het is mijn eigen auto niet. Oh, niet filmen, lief. Oh. Zo. Kak. Die hebben we gehad. Na deze witte auto. 1, 2, 3.
tafeltje. Zo. Mm-hmm. En ik blijf nou iedere keer daarin kijken, hè? Zo wordt het ook. Ja, dit uit te zetten. Nee, want hij. Als je er al deels bij bent, pakt hij de auto achter je. Dus ik rijd niet te hard. Er is niks aan de hand, hè? Oeh! Geel autootje! Ja, dus. Ik heb nou een voorrangsweg en hij moet ook, ja. Voorrangskruising. Ja, voorrangskruising, ja. Voorrangsweg. Ik rij een mooie 49, hoor. 50, zoiets in die buurt. Maar ik heb 3 auto's achter me, dat is lekker. Zo. Eventjes geparkeerd. Nou, dat vind ik toch wel netjes. En waar zijn we nu? Ja, lekker. Waar zijn we nu? Heerlijk. Kijken waar we naartoe gaan. Agenda. Oké. Okay. Stil. Helemaal goed. Nu de A5 zeker. Yep. Die gaat een beetje te zwalken. Ja, genoeg aan de grond, maar... Ja, helemaal, ja. En dit is de polderbaan daar. Dit is de polderbaan. Sterk. Oké. 90. Zullen we dat maar doen dan? Toch? Yep. Ik laat het lekker even uit.
mag hier maar 70. Iedereen die rijdt harder, dus ik lukken niet. 71. Heel veel, zeg maar. Mm-hmm. Er is een file voor mij. Achter mij. En iedereen die rijdt harder, want dat zie je. Want je hebt niemand nu eigenlijk voor mij. Ja, een paar autootjes, maar... Ja. Dan mag je daar weer zo meteen die kant op. Ja, oké, best. Zo meteen rustig aan. Hè? Dan mag je daar ook weer harder, dat zit. Oh ja. Weet ik niet. Nee, je mag het nog niet. Want daar pas verder op, maar nog niet hier. En die andere, die ging dus al hier, hè, bij... Kijk, en geloof mij, die auto of niet? Niet, netjes. Ja, ik wacht netjes. Hier dan? Inhalen, dat mag niet. Wat? Zij wou toch al hier naartoe. Sorry. Ja, alle gelegenheid geven. Ja, Rob.
Nee, maar ik wilde niks doen, maar ik was even in de war met deze of met die afrit. Vrachtwagen voor mij, wil ik dat? Nee. Toch was je daar. Zijn we het een beetje te dicht op, dat is de enige. Nee hoor. Jawel, maar dat heeft niet. Nee hoor, want ik ga gewoon nu al heel mooi afremmen.nl. Ja, afremmen. Als jij moet afremmen, zit je dus te dicht erop. Nee hoor. Je hebt de andere baan. Hou je mond. Altijd. Nee, ik bedoel met die hou je mond tegen dat ding. Nee, dat maakt niet uit. Hij zit nu ook te dicht op. Voordat je naar beneden kwam, zeg maar, is er iets met je auto?
dat moeten weten, zoals de deur openen, et cetera. Oh, zo. Oh, ik denk, wat is je hebt uren geleden verzuurd. Ik moest in mijn telefoon niet zien, wat is er gebeurd? Maar goed, oké. Nee. Al verstuurd voordat we wegrijden. Hoi. Oké, maar nog 23 kilometer zijn we weer bij jou. Ja, oké, goed. Doei. Oké, doei doei. Het maakt hem ook echt niet uit waar ik naartoe ga ook, hè. Dat is gebeurd. Oké. Verder met filmen. Mensen, ik rijd de hele tijd 120. En nog rijden jullie niet door. Ik wil de hele tijd die kant op. Maar als jullie langzamer gaan rijden, ja, dan kom ik er ook niet echt tussen, hè. Niet echt. Ik heb 21. 2 kilometer gereden. Dat vet, ja. McDonald's. Lekker. Ja, wil je erin? Nee. Zou je eraf moeten? Ja, en? Dat gaat niet meer. Tuurlijk wel. Nee. Te gevaarlijk. En bij Leiden? Oh, wil je wat drinken of zo? Ja, drinken is wel lekker. Ja. Milkshakeje? Ook lekker. En jij zit niet op te letten. Jawel, ik wel. Nee, jij niet. Ik kan jou aanzien komen met zijn Saab. Maar nee, ze ligt er niet aan deze. Deze dude. Maar zo, want dan kan ik er eindelijk een keertje tussen knallen. Zoek het uit. Is dat een politieagent? Lijkt het wel op. Maar nee. Lijkt er even. Is het helemaal niet dicht? Hè? Is het helemaal niet dicht? Lekker vliegjes in je neus. Spanning K, ja, een beetje. Kom. Kom morgen. Ja, ook. Manja. Hè? Huh? Dat zien we morgen dan alweer. Niet vandaag. Vandaag hoeft het niet. Nee, dat is waar. Dus dat zeg jij altijd tegen mij. Dat zien we dan morgen wel weer. Dat is niet die trek over te maken. Of wil je gewoon naar huis? Doe je knipperlicht aan, lul. Een lul. Lekker trilfunctie, lekker. Hou ik van. Zeker force feedback. Ja. Zwalken. Ja, dat kan raad als zwalken. Ja, wat hebben we daar voor leuk? Een witte. Zo, wat gaan we doen? We gaan die kant inhalen met je BMW. Zo! Snijden. Ja, daarom ging ik al even afremmen. Helemaal goed. Idioot. Ja. Sein, hè, omdat hij er langs wil. Dat is handig. Je moet toch ook straks onder, dus. Dan hoort waarschijnlijk hem bij die BMW. Denk ik zo. Of niet. Tjoep, mooi jongen. Echt, hè? Uh-huh. Afsnijden. Als hij me nou gewoon even de ruimte had gegeven om dus hier erin te kunnen. Ja. Want ik had zoiets, nou, dan ga ik hier tussen. Ja. Maar nee. Ik heb hem eigenlijk wel aan trouwens. Nee, hij is aan. Oh ja, die zie ik, ja. Oké. Okay. Ja, 70. Ik kan ook aan het dashboard zien dat het een beetje oranje is in plaats van wit. 70, dus ja. Ja, wel. Hè? Dan moet het wel.
dichtbij inderdaad. Bij de zaak. Mm-hmm. Heb je zin in een filevorming? Nee. Achter je? Geen zin. Oh, dat is leuk. Weten mensen ook wel, dat is handig toch? Een klein beetje. Ik zie een gele truck. Nee, ik zag hem. Ja, nou, dan moet je mij slaan. Nee. Nee, normaal dan rij je daar. Dit is open. Ja, ja, dit is anders. Dat zeg ik nou de hele tijd. Hé? Ja. Dat zeg ik nou de hele tijd. Ja, mijn lieve schat. Ik heb hier nog niet gereden. Nog niet gereden. Nu wel. Ja, nu wel. Ja. En, maar dit is gewoon echt de oude normaal de oude, eigenlijk. De oude nieuwe weg. De nieuwe oude weg. Wauw, wat is dit mooi geworden zeg. Wat is dit mooi geworden. Eventjes een beetje blower, lief, want ik krijg het hier warm. Dat vind ik nog een beetje eng. Dan weet ik niet meer hoe hard of... Het zweet breekt me uit, kan ik er nog mee. Dat is niet handig. Huh? Dat is niet handig. Oh, lekker even. Hé, hey, je mag je top nog 100, dus ja. Ga maar allemaal voor mij vandaan. Doei! Ik heb hem af. Zo, ja, oké, uit. Zo. Vijftig. Ja, ik laat hem uitrollen. Deels. Over de drempel heen. Het was echt 53, 52, 51, 50 over de drempel heen. Huh? Doe ik het toch netjes? Of niet dan? Heel goed. 1,51,9. Wat doe ik dit netjes? Nee. Komt ie. Ik weet niks. Ik zie niks. Ja, maar ik moet er gewoon aan wennen, Ro. En dit is gewoon één van mijn grootste struikelblokken. En dat is een vrachtwagen. Ja, oké, ik vind het erin te zitten, vind ik geweldig. Mm-hmm. Maar naast mij, of voor of achter mij, dan schrijf ik zo wat zeven kleuren strop, man. Dat is niet nodig. Ja, doe maar.
rustig aan. Helemaal goed. Ja, ja. Nou, dan vanaf 7 uur, oké. Daan heb ik hem overgenomen. Waar heb ik hem eigenlijk overgenomen? Weet ik even niet meer. Weet je het echt niet meer? Oh ja, bij een bednok, ja. Dus in principe rond 7:15 heb ik hem overgenomen. Mm-hmm. Dat is nu 9:45. Mm-hmm. Dus dat is hoe lang ben ik al aan het rijden? 2,5 uur. Dat bedoel ik, lekker toch, even. Flitspaaltjes hebben we weer gehad. Komen er al bij. Nee, ja, maar aan weerskanten niet. Ik rij 60. Kun je nagaan hoe slom ze dan rijden, zeg. Hè? Uh-huh. Ja, en ik hou afstand. Ja, wel. Ja, maar er zijn mensen en die dat niet doen. Kijk, en ik heb nog geen rijbewijs, hè. Niet. Nee, mag je dan wel rijden? Nee. Oh. Op de openbare weg niet. Oh. Dat is en wat doet dat wel? Dat is een heel groot verschil. Ver en blauw. Kijk, en nou begint mijn kneuzing zeer te doen. Nu pas. Ja, nou, ik voel hem even, ja.